Dwergen, hè? Ja. Ja. Shake your ass, come over here. Now scream. Dus dat wordt... Oh jezus, Russisch? De Sergei doen we nu. Ja, Vladimir is weg dus. Die fles komt niet meer op. Eén vloeiende beweging. Hop, nee. Dat doen die Dat is Russen. Amsterdam? Is Ja, maar Nou, dat maakt ze niet uit. Ja, dan moeten De we... rest ligt Ja, op van de bar. maar we hebben hier wel een gediplomeerde wodka drinker hoor. Die Vadim. Ron, de Russische standaard, dat is Russian standard. goede poeder hè? Ja, het is geen poeiertest. De klok gaat vooruit. Ah, ja, ik kan natuurlijk niet anders dan meedoen. Natuurlijk, ja, dat is waar. Ik vergeet Ja, maar... het. Ik al te vangen. Waarom pak je nou een andere fles? Nee, dit is veel stuff. Het zou wel een slakje zijn, hè? Last van hem. Ja, ja. Even veel, jongens. Ik denk het toch. Anders neem ik u wel. Oké, hier, alsjeblieft.